Ja, zal je freestyle ons. Ja, weer freestyle man. Goed die bad teken met mindset die bad. Dus kijk maar waar je kan stoer. Ja. Ik zou willen poppen man. Sinds ik travel ik zit toe rust. Check it, ik is een wielen poepen, brada. Allemaal weet ik doen het zes gaat oeien. Ik hoef visie bij je te praten, ik zeg voor jullie. Jullie kan maar praten, kak van mij, ik stuur mij niet. Wanneer kom jullie asem stink koeien. Ik weet dan, ik is je best een groot brak, brada. Wanneer kom hulle wie dan, hulle moest je samen met mij niet. Wanneer kom ik is aan de king, ik is je face van dat plek. Ik doe het zes gaat met bro, jullie kinders kijk van mij. Lik ik dan zo'n fucking pretty boy. Nee, ik het een kak, houding aan mijn fucking lijf. Wanneer kom ik weer dan, ik get de fucking geboden lijf. Ik hoef je fucking steroïdes te gebruiken. Wanneer kom die jongens hulle jam net om moties te impress bro. Ik fucking doe niet dat shit die. Wanneer kom ik fucking werk met pencils en ik lig het fucking op bro. Dit is een daily. Ik fucking een week van maandag tot maandag. Nou wat de fuck denk je ik geen niet oppie. Ik het een item voor week bro. So jullie kan maar gekomen voor uit de staat je geen niet oppie. Ik moet week aan mekaar mee bro. Alles doe zwaar. Alles doe fucking hoe hard je na. Ik moet net fucking uitstaan mee bro. Wanneer kom ik gaan weken wie gaan van mij like zo. Kijk ik weet dat zijn family gaat zeggen ik is een kakpa. Wanneer kom ik is nooit daar. Ik fucking werk aan mekaar. Ik is nooit bij die huisje. Ik is altijd aan die kaap. Ik is altijd aan de verschillende plekken bra. Wanneer kom ik is een pa. Ik moet net hard weg. Ik moet net fucking aan mekaar bij die hard werk. Ik doe net zes gaat van mij lijkt in mijn brate. En niemand kan me vertellen hoe mijn pa te visie. Wanneer kom ik het tegen vraag mijn pa te visie. En God heeft mij geschenkt om mijn pa te visie. Buddy, zo jullie kan maar fucking bij je praten niet. Jullie bekken stink in de kak. Ik stuur mij niet. Zo jullie kan maar gekomen van mij. Ik zal niet terugstaan niet. Wanneer kom ik zijn man. Ik is een jam fucking meisje. Wanneer kom jullie kan maar kak praten in de mannetjes. Yang ze ik stuur van mij. Ik is een pa van een light die. En ik wil maar niet. Hey, je moet nog zo'n pa bies. We zijn meisje en ze kunnen jessie. Een dag. Ik zei niet dat gaat nou gebeuren. En ik wil niet hij moet niet een meisje vat. Wat om gaan bekloos. Zo zijn ma voor mij bekloon niet. Als ze mal in de kopie. Ik is klaar met dat goed. Zo als ik een meisje moet vat. Over 5 jaar. En dan moet ze weer echt wist van ik ga mij alles geven haar. En wat de ene nou niet zien. Ik zeg voor jou, ik zal het alles voor haar geven, buddy. Die jongens zullen me kans te vat hoe je niet. Ik zal het terugstaan niet. Ik zal hulle fucking wees, buddy. Wanneer kom hulle ding met zijn man en zijn bang gaat. Ik is een paas, ik doe het elke dag jas gaat. Niemand kan die mij stippen, want ook kom ik stijl, ja. Aan mijn plek is ik stijl, ze lekker me fucking vertellen.